Ik ben Mathias Lorge, ik ben 16 jaar en ik speel bij de belofte van STVV. Positie aanvallende middenvelder en aanvaller. Ik ben Jarne Stukers, ik ben 18 jaar. Ik speel bij de belofte van Sint-Truiden. Ik woon ook in Sint-Truiden en mijn positie is aanvallende middenvelder. Ik ben hier als U8 aangekomen, ik was 7 jaar oud. Ik heb hier heel mijn jeugd doorlopen tot nu toe. Voordat ik naar hier kwam, heb ik een jaartje in Heers gespeeld. Het is heel goed gegaan. Ik ben er tot deze dag nog altijd. En ik ben heel gelukkig dat ik hier zit. Ik ben inderdaad begonnen bij VKM. Ik heb daar een jaartje of twee jaartjes gespeeld. En dan de U8 gedaan tot de U11 bij Sint-Truiden. Dan heb ik gekozen om naar Genk te gaan. Daar heb ik 4 jaar doorgebracht. En dan uiteindelijk ben ik teruggekomen naar Sint-Truiden van de U14 tot en met nu. En alles gaat momenteel zeer goed. Ik mocht hier de voorbereiding natuurlijk meedoen. En als je ook nu hier in de ploeg staat, dat is ook heel mooi natuurlijk. Wat ik helemaal niet verwacht. Zoals ik al zei, ik heb hier alles geleerd tot wat ik nu kan op deze dag. En ben Struijer heel dankbaar voor iedere trainer van iedere leeftijd heeft me hier bij geholpen te evolueren en iedere training beter proberen te worden, dat was het doel en dat heeft me gebracht tot de speler die ik nu ben. Ik heb natuurlijk vorig jaar ook al een aantal wedstrijden bij de belofte meegedaan, ingevallen. Dat was een stap hoger, dat voelde je direct. Het spel ging veel sneller. En om daar nu bij te zitten, ja, ik ben daar natuurlijk blij bij. We moeten daar niet bij stilstaan. Ik denk dat iedereen een doel heeft en dat is natuurlijk bij de eerste ploeg te komen. En daar moeten we natuurlijk hard voor werken om daar te geraken. Mijn grote voetbaldroom is natuurlijk bij een grote voetbalploeg spelen zoals Real Madrid, Liverpool. Dat is natuurlijk de droom van iedere voetbaljongen, denk ik dan. In eerste instantie is gewoon hier doorbreken naar de eerste ploeg en hier mijn plaats zien te veroveren.